Ik ben Eva en ik ben organizer bij Greenpeace. Toen ik me meer met Greenpeace bezig ging houden, ben ik eigenlijk direct in die organizersrol gekomen. Als ik het samen moet vatten, is het zorgen dat vrijwilligers zich in kunnen zetten voor Greenpeace. En dat organiserende doe ik ook omdat ik daar gewoon zelf heel graag meer over wil leren. Er zijn allemaal workshops die je kunt volgen, bijvoorbeeld over storytelling, over hoe je kunt brainstormen om met een groep een actie te ontwikkelen die echt goed aansluit op een campagne en waar je dus zoveel mogelijk mensen mee gaat bereiken. Dus dat zijn echt wel dingen waar ik heel veel over geleerd heb. Het moment wat me wel heel erg is bijgebleven was, wij hadden posters ontwikkeld voor een campagne. En toen zijn we ik denk 2 uurtjes met een groepje de straat opgegaan om die posters te plakken. En toen liet ik een poster aan een vriendin zien en die zei, dit heb ik al gezien en ik heb het er in een WhatsApp-groep al over gehad. Dus toen heb ik wel echt, drong het tot me door dat je eigenlijk met vrij weinig tijdsinvestering gewoon best wel een impact kan maken en best wel op kan vallen. Organizer doe je altijd met een team. Het geeft sowieso wel een kick dat je daar met ze samen bezig bent aan een doel wat je belangrijk vindt. Het is heel erg leuk om andere mensen te leren kennen die ook zich zorgen maken om dezelfde dingen als waar jij je zorgen over maakt en daar ook dingen aan willen doen. En dat je dan samen met dat team weer nog meer mensen kunt betrekken bij een campagne. Ja, dat geeft wel voldoening. Het geeft ook wel een kick dat je dus denkt van, dit hebben wij gewoon maar wel met z'n allen even gedaan. Of zo. Dus dat is wel echt, dat is gewoon een heel fijn gevoel, heel tof. Mijn naam is Nick Esselink, ik ben milieukundestudent uit Breda en ik doe vrijwilligerswerk voor Greenpeace, waaronder e-activisme. Ik doe vrijwilligerswerk voor Greenpeace omdat ik het milieu belangrijk vind. En daarom vind ik het belangrijk om mezelf er ook voor te gaan inzetten. En het is een hele hechte community bij elkaar die zich inzet en daar wou ik graag bij horen. Ik doe aan online actie voeren omdat het laagdrempeliger is. En je kan dit makkelijker tussendoor inplannen tussen studiewerk of gewoon normaal werk. Het is een nieuwe manier van actie voeren, dat eigenlijk een aanvulling is op alle andere acties die al uitgevoerd worden door Greenpeace op locatie en offline. En dit is dan een effectieve manier om gewoon nog meer druk uit te voeren dan dat er al gedaan werd. De acties worden altijd georganiseerd vanuit Greenpeace, maar je doet het altijd samen met andere mensen, je staat er niet alleen voor. En alles wat je voor Greenpeace kan doen is ook heel divers. Het blijft niet alleen bij e-activisme, het is ook soms gewoon een leuke borrelavond met andere vrijwilligers of een nachtwacht doen op een van de schepen. Die diversiteit maakt het altijd heel interessant en gewoon leuk en blijft gewoon motiverend om daardoor acties te blijven uitvoeren voor Greenpeace. Mijn naam is Rowan, ik ben lid van de vrijwilligersclub de Klimteam. Tijdens acties worden regelmatig banners opgehangen, dus echt gebouwen aan. En dat is meestal in de hoogte, dus een gespecialiseerd team moet dat ophangen. Dat doen wij dan. We hebben nu een heel nieuw jong team. En het is ook heel leuk dat het een heel divers soort club mensen is ook. Die toch allemaal voor hetzelfde gaan. Dat voelt heel fijn eigenlijk. Voordat je een actie begint, ga je meestal de avond ervoor, kom je meestal hier in de hal met z'n allen. Iedereen die erbij betrokken is. Dus dat is van de chauffeur tot degene die op de grond de mensen afleiden. Daar voel je ook een beetje die spanning, zo groei je naar de actie toe. Tot zeg maar 5 minuten voordat je echt de actie gaat doen. Dan loopt die spanning helemaal op. En als je helemaal begonnen is, dan is het weer lekker, weet je? Dan is het weer wat vrijer. Maar je voelt wel die spanning echt gewoon groeien. En het is heel fijn om met zo'n heel groot team dat gevoel te krijgen. Ook heb je vastgezeten of is het heel zwaar geweest. Of je loopt met de sisser af, kan ook. Als je thuis bent, voel je je toch wel goed of zo. Of een prettig gevoel. Je hebt wel het gevoel dat je iets gedaan hebt, iets geprobeerd hebt om de wereld te verbeteren is een groot woord, maar zo voelt het wel een beetje. Het doel is toch groter dan mijn persoon alleen, zeg maar.